Ja. Nou, we hebben er zat van, maar ja, die... We gaan even kijken in onze voorraadschuur. Ik had hem dicht gedaan. Oh, hij is open. We hebben een lone biel. Een leenautootje. Onder ons is in de reparatie. Dit is de roestmobiel van de garage. De Forta wou niet starten, dus ik hoop dat hij nu al start. Oh, joh. We hebben gewoon een tijdje stilgestaan. Ja. We hebben tegenover het huis van Steve hebben we een schuur. Die huren we van Steve. Daar hebben we onze houtvoorraad. We zijn aan het bakkeleien over de lichtbak die we gaan maken. Geer en Geer. Ik heb altijd heel wat nood op mijn zang van het mot zo en het mot zo. Maar uiteindelijk maakt hij hem. Hé, kijk nou joh, de ruit beslaat. Joehoe. Kachel op aan, bijvoorbeeld. Ruit aan, zo. Verdomd, hij doet het. En dan gaan we even kijken wat voor een dikte en breedte hout we moeten hebben. Want de tussenopeningen die hij heeft gemaakt tussen de verlijmde bind en de steunbalk is 3 bij 4 centimeter. En daar moet iets tussen wat ook nog uitsteekt naar binnen, zodat het glas erop kan liggen. Nou, hier komen we bij Steve's hutje. En hier is de schuur waar ons hout in ligt. Die zijn dunner dan deze zijn 2 centimeter. Dat is mooi. En 12, dus we gaan dus, 1 hutje uit, maar dat zegt niet zo van. Nee. Daar kijk je. Dit is allemaal gratis hout. Dit hebben we allemaal bij de houtafslag gehaald. Ja, die vloerdelen. Die zijn vrij grof, hè, aan de bovenkant. Ja. Ja. Het hele grof, dat... Hier is niet veel van. Nee, vind ik niet mooi. Hier kan maar. Dus nee. Zo, hè, en dat is... Hier is het tot 3. Nee, dan is dat de andere spul beter. Hier natuurlijk ook nog. Hebben ze ook zo grof. Even wat ik hiervan heb. Dan heb ik het al. Ja, die zijn 3,5. Deze zijn 28 mm. Dat is hetzelfde als wat jij me liet zien daar. Ja. Ja. En die zijn 12 verzaakt, dus... Ja, ik weet niet, weet je, ten opzichte van die verlijmde bind is die steunbalk niet overal even dik. Dus wat je al zei, hij steekt een beetje uit. Misschien is het veiliger om die dunner te nemen dan. Die dunner? Ja. Dus een centimeter eronder zit. Ja, precies. Nog meer. Oh ja, we hadden nog meer hout. Jemig, de pemig. Dit ligt hier. Dat is zijn vloer. Dit is zijn vloer. Oh ja. Dat is trouwens prachtig mooi hout. Ja. Nou. Wat er misschien niet kunnen liggen, dan dat ik mee. Hè? Ja, hij heeft het te druk. Ja, in ieder geval even kijken. Dat hoeft niet. Right. Nou, oh, dan gaat zo'n mooi enig probleem. Hé, hey, gozertje. Lig je daar lekker? Hey? Je moet even je pootje weghalen, want anders dan kom je ertussen. Zo. Helemaal goed. Sukkel. Stoot die zijn oor, zijn koude oor, tegen de deurpost. Nee, koud was hij niet. Nou, je oor is wel koud. Zich optrekken graag. Gaan we naar huis, naar de warmte. Dan gaan we ze daarvan maken. Wordt ook een stuk lichter dan van die vette binten. Wat is dat, Indy? Wat zie je allemaal? Hè? Wat zie je allemaal, lieverd? Oké. Allemaal weer. Oeh, kom maar. Ga gewoon naar binnen. Indy Pindy.
Nou, dan ga ik mijn leven maar even wagen hier. Alles is geschuurd. En omdat Geer erbij moet zo met de lichtbak, ga ik het randje even bijten. Het binnenrandje. Zo donker is het. En als ik dan poets, dan komt de nerf tevoorschijn. Dus je poetst er 90% van af. Je kan blijven poetsen. Nog steeds een stuk donkerder dan donker eik, hè? Maar het wordt wel mooi. Wat hebben we allemaal gedaan vandaag? Daar ligt de eerste rand voor de lichtbak. Geer heeft hier twee lampen erin gebracht. Dit is gebeitst, afgewerkt, dat ook. Het begint er al een beetje op te lijken. Uiteraard zijn er een hele hoop afwerkdingen. Ik heb bijvoorbeeld het losse stukwerk weggestoken. Dat moet er allemaal nog vanaf. En dan moeten we het nog netjes afsmeren. Schilderen komt allemaal op het laatst. Morgen de lichtbak. En de elektriciteit. Wat ik hier aan het maken ben is een hele snelle maaltijd. Van allerlei groenten die ik heb. Of nog over had. En wat mosselen en wat kip. Kan een kipfiletje over van gisteren. Mosselen komen uit de vriezer. Ik kan broccoli. Paprika. Knoflook. Prei. Een beetje peen. En wat kruiden. Een beetje Cajun kruiden eroverheen gegooid. En dat eten we zo. Dus een simpele maaltijd. 5 minuten werk. En super lekker. Je kan er eigenlijk opgooien wat je wil. Zo. Die ligt nog te pitten, maar die was vanochtend even vroeg op als Geertje. Want die heeft al in de stal gewerkt. Ja? 'S ochtends om 6 uur of zo, wat was het? Zoiets? Half 7. Kwart 7 was in de stal. Oh, het wordt steeds later. Oh. Maar het zonnetje schijnt. Heerlijk, heerlijk. En hier zitten we tegenaan te kijken. Ook geen rot uitzicht. We hebben het kacheltje nog even aan. Maar het is niet heel erg koud. Het heeft vannacht wel een beetje gevroren, geloof ik. We zijn aan de koffie. En we kijken naar het journaal. Dit is dan het jeugdjournaal. Dat doen we via internet. Altijd nog wel leuk om het Nederlandse nieuws te volgen. En vandaag gaan we de lichtbak maken. Dus dat vind ik echt heel gaaf. En de eerste lat van de lichtbak staat al in de verf. Die ligt te drogen hier. En die gaat er straks in. Nou, dan gaan we er weer tegenaan. Even nieuw hout gehaald. En bij de kippetjes gekeken. En wat komt er bij de kippetjes vandaan? In januari. 2 kleine eitjes. Ja, van de nieuwe kippies. Van die nieuwe kippies, die zijn gaan leggen. Dat vind ik gaaf. Dan kunnen we weer een eierschaaltje beginnen. Hoeven we niet meer te kopen. Gekochte eieren zijn zo smerig. Die smaken naar karton. Well done, chickies.
ben wat mosselen aan het grillen. En ik ga iets mafs maken. Tussen alle zut en zo hier ga ik Fatman's dough maken. En Fatman's dough, dikke mannendeeg, is iets waar je juist minder dik van wordt. Omdat je geen meel en koolhydraten gebruikt. Dit is mozzarella. En gewoon een hele goedkope cream cheese. Cottage cheese, hoe noem je het? Een flinke hand mozzarella. Wat ik dan maak als ik iets nodig heb, bijvoorbeeld een soort cracker. Of in ieder geval een drager van dingen. Zoals de meeste mensen brood eten. Dan maak ik dit. Dit gaat in de magnetron. 2 minuutjes. Nou, dit is gesmolten. Ik roer het door elkaar. Het is aardig heet ook. En in plaats van bloem, dus granen, gebruik ik notenmeel. Dit is hazelnotenmeel. Daar zitten natuurlijk ook aardig wat calorieën in. Dus je moet dit ook niet in één keer opeten. Dit is amandelmeel. En ik maak van zonnebloempitten zelf zonnebloemmeel. En wat er nog meer doorheen kan is, alles wat je er doorheen wil gooien. Ik ga er nu geroosterde sesamzaadjes bij doen. Maar er kan ook kokos in. Nou. Peper, een beetje zout, dit wordt dus een deeg wat je kan kneden. Vetdeeg, uiteraard. Mozzarella is een jonge kaas. Dit is dus niet veganistisch, omdat er kaas in zit, dat is duidelijk. Dus melk. Maar dit is het. En dat ga ik verspreiden. Deze ovenplaat, daar leg ik papier op zo. Verspreiden. Zo dun als je kan. Zo is mooi. Een flinke gaten in maken. Als je dat niet doet, dan krijg je er een hele grote bolle kap op. Zo. Een beetje zout. Dan gaat het de oven in. Ik laat jullie het resultaat zien. Hij gaat op 200 graden, ongeveer een kwartier. Nou, zo ziet het eruit. Het is stevig genoeg. Zo. Krekkertjes van te maken. Ze moeten nog een beetje afkoelen. Nou, zo zien ze eruit. En die kun je gebruiken als boterham. Of als cracker. Ze zijn, als ze warm zijn, nog een beetje taai. Maar ze worden wat harder. Omdat er kaas in zit, kun je ze niet eeuwig bewaren uiteraard. Hè, melkproducten. Maar zo lang houden ze het ook niet uit. Nou, snelle maaltijd als lunch. Mosseltjes, gegrild met lekkere verse knoflooksaus en 3 stukjes Fatman's dough.
Lekker? Heerlijk. Lekker. Zijn ze knapperig? Ze zijn tussen knapperig en zacht in, denk ik, hè? Ja. Ja, zo horen ze ook te zijn. Het is geen echt keihard crackertje. Dan moet je ze dunner maken en wat korter, wat langer bakken of wat heter. Maar het is goede chow. Goede eiwitten. Geer is glas halen. Het is allemaal oud glas, dus dat wordt heel voorzichtig snijden. Het ziet er in ieder geval netjes uit. Dus 1, 2, 3, 4, 5, 6 ruitjes. Met deze print erop. Nou, ik ben benieuwd hoe het eruit gaat zien. Hey. Heel lekker bezig, Hilbert. Heel lekker buiten bezig. Ja. Wat dan? Nee? Is je er heel uitgekomen? Ja. Oh, kijk je uit, Engert. 45, 90. Doei. Hallo. Doei. Ja, dat is de eerste ruit die Geertje gesneden heeft. Zonder brokken. Zonder snee ook. Je handen nog heel. Wauw. Dus die ga ik even schoonmaken en beplakken. Het is wel mooi, maar je ziet heel duidelijk waar wel en geen licht zit. Dus het licht verspreidt zich niet zo mooi als wat we zouden willen. Dus daar moeten we nog wel iets mee. En ik ben er dus achter gekomen dat ik er maar 2 uithaal. Het is 2 meter per rol. Dus dat wordt nog een rol bijbestellen, helaas. Het is niet anders. Maar ik denk dat we sowieso nog even wat moeten met dat licht, want dat is niet helemaal mooi. We gaan het allemaal bekijken nog. In ieder geval was dit het idee. Een proces in wording dus. Oké, het is alweer laat. De zon gaat weer onder. Dus we gaan er vandaag mee stoppen. Zien jullie de volgende keer weer. Ciao.